Meneer, als u nou in de regering zou zitten, hè, waar zou u dan de hoogste prioriteit aan geven? En dan kunt u kiezen uit 4 stellingen. De eerste stelling is, er moeten veel meer woningen worden gebouwd. Ja. De tweede, grenscontroles moeten worden aangescherpt. En eventueel de herinvoering van de douane. Ja. Het openbaar vervoer moet gratis worden. Of het eigen risico en de zorg moet worden afgeschaft. Waar zou u uit kiezen? Nou ja, ten eerste meer woningen bouwen. Als je te veel aanvoer hebt, je moet eerst zorgen dat er meer mensen die wat hier niet horen, weer teruggaan. Nee, het is allemaal veel te duur, hè? En veel te weinig. En ja, er komen zoveel problemen bij woningbouw kijken. Dat ja, helaas, ik ben nog niet aan de beurt. En ik woon ook in een te grote woning. Nou ja, dat is een klein beetje het probleem. Voor welke doelgroep gaat er nou gebouwd worden dat die doorstroming weer op gang komt? Ja, ik denk dat voor iedereen dat wel geldt eigenlijk. Dus als ik door kan stromen, dan kunnen er weer naar mijn huis en de jongeren weer meer kans krijgen op een eengezinswoning. Dus ja, ik denk dat iedereen er baat bij heeft als er ook meer gekeken wordt naar de bevolking. Dus hoe oud zijn ze? Wat is de meerderheid momenteel? En we hebben een vergrijzing nu, dus vandaar. Vindt u het allerbelangrijkste? Meer woningen. Meerdere woningen. En want hoe komt u daartoe? Omdat er heel veel jongeren niet aan het wonen komen. Dat die geen mogelijkheid hebben. Maar goed, normaal gesproken is het zo dat er voldoende doorstroming is op de woningmarkt. En dat er wat ouderen gaan verhuizen en nu in een te grote woning wonen voor zichzelf alleen. Dat heb ik ook gedaan. Ook van een grote woning naar een appartement. Maar u bent daar dan blijkbaar in geslaagd? Ja, dat wel, ja. Maar waarom zet u dan de woningbouw op 1? Ja, maar er bent heel veel. Ik heb heel veel kennissen van ze met zoons en zo. En die zijn allemaal nog in huis. Maar ze kunnen ook eigenlijk door de studieschuld wat ze hebben, kunnen ze net een hypotheek krijgen. En dan krijgen ze ook geen huis. En de woningen zijn te duur. Ja, want dat is zeker. Wat betreft woon ik nog goedkoop. Toen we hier kwamen wonen, toen zijn ze gewoon die dure appartementen en Hagenborg, dit en dat. Maar nu zijn we het goedkoopste van de stad. Maar goed, normaal gesproken is er doorstroming op de woningmarkt, hè? Ja. Daar gaan we vanuit. Maar dat is blijkbaar niet meer het geval. De ouderen die blijven in te grote huizen wonen, maar van hun is er dus ook geen alternatief. Nee, dat is het. Ze moeten meer sociale bewaren. We ouderen van daar een huis bouwen. Dat moet zomaar zijn. Alles gelijk vloers. Nee, dat is gewoon zo. Ja, ik denk wel meer woningen, toch? Heel veel woningnood. En veel mensen zijn er niet blij mee dat veel vluchtelingen eerder woningen krijgen dan gewone mensen. Dus dan de gewoon normale Nederlandse burgers. Dus ik denk dat wel belangrijk zou zijn eigenlijk. Ja, en dan het grootste probleem is, dat zijn statuswoningen, hè? Ja, daar heb ik allemaal geen verstand van. Maar ik weet wel gewoon dat woningtekort is en dat het mooi zou zijn als de woningprijzen gewoon goedkoper zouden zijn. En als meer mensen een woning zouden kunnen krijgen, zeg maar. Ik denk dat wel goed is. Ja, want een huis wonen of een woning kopen, dat kost al €300.000 minimaal. En een huurwoning kost al €1.200 in de maand minimaal. Nou, dat is zo duur ook weer niet, dat valt er mee allemaal. Maar ik bedoel, ja, weet je, het ligt er gewoon aan waar je kijkt natuurlijk in Nederland. En alles is gewoon heel duur tegenwoordig, hè? Nou ja, die mensen wat hier een plek nodig hebben, ja, die wat echt oorlog is, nou, die hebben een plek nodig. Dat is overduidelijk. Maar avonturiers, die kunnen weer terug worden gestuurd. Dat is anders. Het is ook veel te koud voor die mensen. Maar goed, het huren van een woning is op zich ook hartstikke duur tegenwoordig. €1.200, daar heb je niks voor. Dat weet ik niet. Ik heb een koopwoning, dus. Dan heeft u nog geluk. Ja. Nee, maar onze kinderen, dat wordt ook een probleem, denk ik. Ja, dat is afwachten nog. Ze zijn nog niet zo oud dat ze uit huis gaan. Maar dat is misschien voor een van de volgende regeringen, zeggen ze dan vaak, hè? Ja. Of dat wordt oplost, jammer. Maar goed, als u moet kiezen, wat staat er als prioriteit nummer 1 bovenaan? Ja, doe maar grenscontroles. Dan heb je minder aanvoer van mensen, dus ook minder huizen nodig. Dus 2 vliegen in 1 klap. Ja, voor mij is dat geen probleem, maar het eigen risico en de zorg, dat vind ik ook wel een dingetje. Dan denk ik ook van, ja, waar gaat het naartoe? Want het wordt gewoon ieder jaar duurder. En waar is dan de grens? Het wordt nooit goedkoper in ieder geval. Nee, dat denk ik ook niet. En gratis ook niet. Sommige partijen die hebben voor de verkiezingen hard geroepen, wij schaffen het eigen risico af.
En... Dat kan gewoon niet. Dat weet, daar is het al te ver voor. En op zich hebben we goede gezondheidszorg. Dus ja, wat wil je dan nog meer? Dus we mogen eigenlijk niet klagen, zegt u? Nou, ik mag niet klagen, maar er zijn zat mensen die moeilijk rond kunnen komen. In Almelo dan, heb ik het over. Maar goed, is er dan volgens u geen sprake van een asielcrisis? Nee. Er is alleen maar hysterie over. Maar waar is dan wel sprake van? Nou, de geestelijke gezondheidszorg die duidelijk laat afwijten. Want dat een hysterie als Willem dus gewoon los kan lopen met dit soort rare praatjes. Als mensen erin tuinen, dat geeft een bedenkelijk niveau van intellectuele capaciteiten van Nederland aan. Maar goed, in 2015 zijn bijna alle asielzoekerscentra gesloten. Ja. Er is 400 miljoen bezuinigd op het COA. Het IND doet de zaken ook allemaal niet goed. En dat hebben toch de vorige kabinetten bewerkstelligd. Tuurlijk, hartstikke fout. Het is echt korte termijn denken. Hè? Goh, minder asiel, hoog gauw wat dingen gaan sluiten. En dan stom verbazen, hé, het jaar erop zijn er wat meer mensen. Korte termijn politiek. Maar goed, daar trappen wij dan met z'n allen in? Nou... Ik laat een iets ander geluid horen, maar helaas wordt mijn stem niet vertaald in de huidige extreemrechtse kabinet. En ja, gut, dat heet dan democratie. Moet daarna komen? Grenscontroles? Openbaar vervoer? Want mensen komen hier toch naartoe. Dat is heel raar geweest. Nou ja, en het grootste aantal mensen dat hier toekomt schijnt nog niet eens asielzoekers te zijn. Hè? Dat zijn mensen die hier willen werken. Ja, ja, en dan komen ze nu aan het werk, want dan zeggen ze, ja, jij kent de Nederlandse taal niet. Leer ze het dan in. Maar goed, sluit ze dan ook niet een aantal jaren in een asielzoekerscentrum op, waar ze helemaal niet... En de mensen er allemaal met trammeland om. Ik snap het gewoon niet. Die vaarsovers zijn hem jullie geen oorlog met maakt. Bij ons om ze niet met zulke flauwekul aan de deur te komen, had ik nog over. Dat de eerste Turk hier kwamen, die kwamen in de oude melkfabriek. Kwam er ook zo'n lijst langs de deur. Oh ja, maar u heeft toch ook dochters? Ja, zei mijn vader, wat houdt dat dan in? Ja, maar hoe dit en dat is zo en zo. Die vader zei, nou, dat zat wel aan die dochters zelf link, zeg maar. Niet aan die familie. Dus een beetje angst voor het vreemde? Ze zijn gewoon bang voor andere mensen. Maar overal heb je toch good guys en bad guys? Ja, dat is waar. Ik was van de week ook meneer aan het praten. Heel veel. Maar hij is helemaal met mij meegelopen naar huis. En was ook van oorsprong, was hij Turks. Maar aardige man en echt... Hij had hier ook al gewerkt. Hij was nou AOW ook en zo en zo en dit en dat. Wanneer hij wou een fiets komen. Waar hoopt u op? Of wat verwacht u? Oh, hemel. Nou, ja. Rustige kerst. Dat de kerst nog een keertje indaalt in mensen. Dat soort dingen meer. En ik hoop dat ons kleinzoontje van 2,5 jaar een heel gelukkig leven gaat leiden in de rest van deze eeuw. Ja. Dat is een particulier belang wat ik heb. Hè, wat ik nastreef op die manier. En uiteraard alle goedvallen mensen, hoe zij het ook mogen zien. En vooral met elkaar in gesprek zijn.